Goedenavond, je kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag, zaterdag 13 september. Een 63-jarige vrouw is gisteravond gewond geraakt in Vlissingen. Ze werd met een steekwond gevonden in een bushokje in de Badhuisstraat en is naar het ziekenhuis gebracht. Dat gebeurde iets na 8:00. 1,5 uur later werd bij het station in Oost-Soeburg een verdachte opgepakt, een man van 28. Zowel het slachtoffer als de verdachte komen uit Vlissingen. De politie onderzoekt wat er precies is gebeurd. Recyclebedrijf Heros in Sluiskeel bestaat 25 jaar en vierde dat met een open dag. Ja, wat doen wij hier? Alles draait om bodemmas. En bodemmas is hetgeen wat overblijft na verbranding van ons huisvuil. Dat is het vuil wat we in de grijze container gooien. Met een rondleiding per bus krijgen bezoekers te zien wat er gebeurt op het 55 hectare grote terrein. Het is niet dat er zoveel activiteiten achter zaten. Ik vond het gewoon wel fantastisch hier zo, om het hier te zien wat het werkt. Je rijdt er langs het kanaal en dan zie je die kraan overal. Maar voor de rest op het terrein kun je niet komen, dus dat is wel interessant om dat te volgen. Ook het gewone direct verband met ons huishoudelijk afval, wat er precies mee gebeurt en wat er allemaal nog uitgehaald kan worden. Ja, super interessant. En wat hoop je hier vooral uit te halen vandaag? Waar hoop je mee weg te gaan? Nou, wat meer informatie ook. Ook omdat met het stof en zo, hoe het allemaal zit. Ook met de gezondheidsrisico's. Want in het verleden kwamen er ook klachten over Heros binnen. Bijvoorbeeld over stofoverlast in Sluiskeel. Is dat ook nog een reden om het op deze manier te doen? Ja, dat is zeker voor ons een belangrijke reden. Om ook aan de burgers van Sluiskeel om te laten zien dat wij ons stinkende best doen om een goede buurt te zijn. Om overlast zoveel mogelijk te voorkomen. Mensen kunnen hier zien wat wij doen aan stofbestrijding. En word je een beetje gerustgesteld hier? Nou, het is altijd best wel intens als je er dan doorheen laat rijden met het treintje. Hoe hoog die bergen eigenlijk wel niet zijn. Maar het is wel goed om met je eigen ogen te kunnen zien, zeker. Dat dachten dus meer mensen. In totaal bezochten zeker 200 mensen de open dag. Kom maar eens mee. Want jullie krijgen een speciaal voorproefje van de nieuwe school. En dan ga ik als eerst dit laten zien. En niet omdat dit mijn kantoortje is, maar deze planken die zaten eerst in de oude school. Echt? Meester Gerco op stap met 3 leerlingen van zijn basisschool in Westdorpen. Het laatste werk aan hun nieuwe kindcentrum met plaats voor school- en kinderopvang wordt nu uitgevoerd. Ze hebben er 3 jaar op moeten wachten. Ja, cool, omdat de BSO en het opvang voor de kinderen zitten er nu ook bij. En dat is eigenlijk wel een verbetering van Westdorpen. Het oude gebouw zat je altijd heel vaak heel krap allemaal op elkaar. En hier heb je heel veel ruimte. Ik vind de lift ook wel goed bedacht voor mensen die een been of zo hebben gebroken. Je ziet hier zo de muur met allemaal stoeptegels. Oude stoeptegels zijn opnieuw gebruikt, ander oud materiaal waar mogelijk ook. En het moet een van de duurzaamste gebouwen worden van de hele Benelux. Ja, dit voelt als een stukje opluchting. We hebben er best wel een tijdje op moeten wachten. En als je dan hier staat, je proeft een beetje de ruimte, zo kun je dat wel zeggen. Kijk nog maar even goed, want de volgende keer dat je hier bent, over een paar weken zitten we dus al in een nieuw schoolgebouw. Gaan we voorzichtig de trap af. Het is weer tijd voor het jaarlijkse feestje in Vlissingen. Film by the Sea. Traditioneel het openingsgala op de vrijdagavond. Druk bezocht, veel mensen, oesters, champagne en een hele hoop mensen die elkaar kennen. Het thema dit jaar van het festival is hoop. Ben benieuwd wat we daarvan terug gaan zien op de Rode Loper. Waar hoopt u op? Vrede. Dat is wel nodig. Vrede. Waar hoopt u op? Nou, een mooie film. Ja. En u? Ja, ook. Maar gewoon een mooi festival en vrede op aarde. Maar dat gaat niet gebeuren in één avond. Het thema dit jaar is hoop. Waar hoopt u op, mevrouw? Op veel geluk en gezondheid. En een paar mooie films. Jazeker. Nu staat de jury gaat nu op de foto. En een van die juryleden die is inmiddels een bekende Nederlander geworden. Wat een bekend gezicht heb jij. Ja, dat zou kunnen, ja. Ja, de taxichauffeur herkende me. Dat vond ik al een enorme eer. Monique van der Ven samen met haar man, innig gearmd.
Guest of Honor, hè? Dit is toch wel bijzonder. Heel bijzonder. Ik vind het zo geweldig om hier te zijn. En dat Jan Doense me die prijs gaat geven, vind ik geweldig. Ik schiet helemaal van vol. Helemaal stem kwijt. Komt dat hier dan door? Nou, even wel, ja. Apetrots, ja. Ja, het is ongelooflijk. Gaan jullie lekker genieten? Ja, zeker. Gaan we doen. Dankjewel. Dankjewel. De wedstrijd Hoek tegen ACV uit Assen in de tweede divisie is vanmiddag van korte duur. Er is 12 minuten gespeeld en dan een hele harde klap onweer op Sportpark De Hoek. En dan besluit scheidsrechter Jansen uit Venlo het duel te staken. De stand is 0-0, maar er wordt niet meer verder gespeeld. Ik denk dat het een juiste beslissing is. Want je kan nog wel doorgaan, maar dan stel voor dat er weer onweer kwam. Ja, dan moet je weer stoppen en is het ook definitief. Dus ja, zonde voor ACV, want ze moeten van ver komen. En alleen dit is ook, je moet ook geen risico nemen in dit soort omstandigheden. In de derde divisie wordt in Vlaardingen wel gevoetbald. Goes is op bezoek bij Zwaluwen. Vorige week won Goes voor het eerst met 1-0 van Scheveningen. En dit is in de eerste helft Sjoerd Verhulst. En die brengt Goes op 0-1. Een terechte voorsprong, want de ploeg van trainer Giovanni Sierenveld zit goed in de wedstrijd. Dit is de tweede helft, een corner van Tim de Winter op het hoofd van Roystel James en die kopt hem prachtig binnen. En dus wint Goes voor de tweede week op rij en houdt het ook opnieuw de 0. Na een slechte start heeft de ploeg nu 6 punten in de derde divisie. We begonnen vanochtend in Zeeland met zon en opklaringen. Bepaalde het weerbeeld en het was droog. Maar we hadden vandaag te maken met een buienlijn. En dat zorgde ervoor dat het vanmiddag wisselend bewolkt werd. En dat waren soms donkere wolken met flink actieve regenbuien. En daarbij hadden we soms ook te maken met onweer, hagel en windstoten. Vanavond trekken die buien met onweer weg naar het binnenland en krijgen we vanuit het westen geleidelijk opklaringen. Minimumtemperaturen tussen 10 en 14 graden. Morgen hebben we in de ochtend veel zon en het is overwegend droog met een temperatuur die uiteindelijk oploopt naar 19 à 20 graden. En de wind is matig, soms vrij krachtig. En maandag hebben we een onstuimige dag met een harde zuidwestenwind, enkele regenbuien, ook af en toe zon en 19 graden. Op dinsdag zijn er dan weer minder buien en meer zon. Maar op woensdag is de bewolking en de buiigheid weer terug. Dus kortom, het blijft de komende dagen wisselvallig. En tot zover. En graag tot straks bij Zeeland de Week. Voor het geval je iets hebt gemist van het nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.